Maf, hè, zo'n lichtmuseum. Ja, maar daar doen we echt helemaal... Hou je trouwens een beetje afstand? Maar daar doen we helemaal niks aan. Nee, ook wij zijn dicht natuurlijk vanwege het coronavirus. Maar hebben we er iets op gevonden? Ja, dat dacht ik. Als jullie niet naar ons museum kunnen komen, komen wij gewoon naar jullie toe. Dus hou de komende tijd onze Facebookpagina goed in de gaten. Waarom ga jij eigenlijk? Mijn volk, nadat ons land met angstvallige nauwgezetheid al deze maanden een stipte neutraliteit had in acht genomen en terwijl het geen ander voornemen had dan deze houding streng en consequent vol te houden, is in de afgelopen nacht door de Duitse Wehrmacht zonder de minste waarschuwing een plotselinge aanval op ons gebied gedaan. Dit niet tegenstaande de plechtige toezegging dat de neutraliteit van ons land zou worden ontzien. Op 10 mei 1940 richtte koningin Wilhelmina zich in een vlammend protest tot haar volk. Nederland was aangevallen door Duitsland. Een voorbeeldenloze schending van de neutraliteit van ons land. Ik en mijn regering zullen thans onze plicht doen, zei ze. 3 dagen later arriveerde de majesteit in Engeland. Nederland bleef verbouwereerd achter. Binnengevallen, bezet en verlaten door vorstin en regering. Een dag voor de koningin vluchtte haar dochter Juliana samen met haar man en 2 dochtertjes naar Engeland. Ze werden in deze gepantserde wagen naar IJmuiden gebracht. Alles om de monarchie veilig te stellen. Moet je eens kijken hoe dik dat glas is. In IJmuiden stapte de familie aan boord van de HMS Coddington. Deze bracht hen naar Engeland. Later werden de kroonprinses en haar dochters overgebracht naar Canada, waar zij de rest van de oorlog zouden verblijven. De Nederlandse leeuw leek uitgebruld, gekooid. De koninklijke standaard werd gestreken op het paleis, verschoten door het vertrek. Wij zitten hier met die verdomde nazi's en onze koningin, ons staatshoofd, die zit lekker aan de thee, veilig in Londen. Vluchtte de koningin? Dat is een vraag die ook vandaag de dag nog steeds voor discussie zorgt. Op 13 mei lukte het de Nederlandse legerleiding eindelijk om Wilhelmina ervan te overtuigen dat het in Den Haag veel te gevaarlijk was en dat ze daar weg moest. De koningin ging aan boord van een schip en daar wordt het verhaal wat warrig, want was het reisdoel toen al Engeland of is dat onderweg pas besloten? Zelf zei Wilhelmina erover dat het reisdoel eigenlijk Zeeland was, maar dat het daar onderweg veel te gevaarlijk bleek. Toen werd besloten om koers te houden op Engeland. 2 dagen later hoorde Wilhelmina in Londen dat haar leger had moeten capituleren. Wat in die vroege meidagen van 1940 nog onmogelijk leek, gebeurde in de daaropvolgende bezettingsjaren toch. Het koningshuis werd ongekend populair en de koningin groeide uit tot symbool van verzet. Wat een omslag! Hoe komt dat nou? In Londen nam Wilhelmina een actieve houding aan en bemoeide zich meer dan ooit met de Nederlandse politiek. Vaak tot ergernis van haar ministers, overigens. Winston Churchill noemde haar de enige man in het Nederlandse kabinet en Engelandvaarders, mannen en vrouwen die vanuit Nederland waren uitgeweken naar Engeland, die hadden een speciale plek bij de koningin en werden persoonlijk door haar ontvangen. Daarbij toonde de majesteit zich bijzonder geïnteresseerd in de situatie van haar onderdanen in het vaderland. En via Radio Oranje onderhield ze contact en probeerde ze het moreel in Nederland hoog te houden. Dat was ook mede de reden dat de radio later moest verdwijnen uit de Nederlandse huiskamers. De Oranjes brachten mensen samen in hun gezamenlijke afkeer van de Duitse bezetting. Op allerlei, vaak subtiele manieren lieten de Nederlanders zien waar hun hart lag. Ik zei subtiel! Irene. Beatrix Wilhelmina. En zeker niet te vergeten, hang de was op. Was? De was!
Met het einde van de oorlog keerde rood-wit-blauw weer in het openbaar terug. De bankwagen waarmee Juliana vluchtte werd in 1962 aan het museum overgedragen. De chauffeur uit de meidagen van 1940, Theo Bergman, kwam de wagen overhandigen namens de Nederlandse Bank. In 1972 kwam toen koningin Juliana zelf een kijkje nemen. Zou ze fijne herinneringen aan het vehikel zonder schokdempers hebben gehad? En ook nu staat onze vrijheid onder druk. Alleen dan natuurlijk op een hele andere manier als tijdens de oorlog. Maar je ziet wel weer dat mensen ondanks de beperkingen die zijn opgelegd, manieren vinden om hun ding te blijven doen. Denk aan online pubquizzen, escape rooms, bordspelen. Je ziet straatbingo's waarbij die 1,5 meter in acht wordt genomen. Skypen met je grootouders. En dadelijk is het Koningsdag. Waarschijnlijk de meest sobere viering sinds de oorlog, maar toch zijn ook daar weer manieren gevonden om die door te laten gaan. En hé, als zelfs een oorlog Oranje niet kan tegenhouden, dan toch zeker een virus ook niet.